bij een nieuwe aflevering van onze langzamer dan langzame reis van Kampen naar Moskou. Vandaag verkennen wij de omgeving van Bergentheim, op zoek naar sporen van handel en internationale connecties. Aan het begin van de 15e eeuw was het hier nog een echte woestenij. Totdat een aantal gelovige mannen onder leiding van priester Johan Klemme zich hier vestigden als een religieuze gemeenschap. In 1403 bouwden ze hier bij het huidige Mariënberg een broederhuis en een kapel. Maar ze vonden het hier niet afgelegen genoeg. De bult van Sipculo, 6 kilometer verder landinwaarts, dat was nog een veel betere plek. Maar hoe breng je je bouwmaterialen en het voedsel daar naartoe? Want deze mooie weg hier was er toen nog niet. Het was hier één groot moeras. Met de hulp van de pastoor uit Hardenberg en enkele arbeiders graafden ze een sloot vanaf de Vecht naar Sipculo. Een sloot van ongeveer 60 centimeter breed en 30 centimeter diep. Precies genoeg voor een holle boomstam. En met het zand bouwden ze een kleine dijk naast de sloot. En die dijk die heet vandaag de dag nog steeds Kloosterdijk. Henk, wij zitten hier in de kloostertuin van Sipculo. Hier stond vroeger een klooster. Dat klopt. Waar is die gebleven? Ja, waar is die gebleven? Het klooster is hier begonnen in 1406. Ja? En het heeft 200 jaar gefunctioneerd als klooster. Ja? Toen kwam in Nederland de Reformatie. Ja? Dus de monniken die hadden eigenlijk hier in deze omgeving ook niks meer te zoeken. Nee. Die vertrokken. Ja. En het klooster bleef leeg achter. Oké. Dus toen was het eigenlijk jammer genoeg gebeurd met het klooster. Ja. Het klooster heeft nog wel een hele poos gestaan na die tijd. Ja. Maar op een gegeven moment raakte het gewoon in verval. Ja. En de toenmalige provincie Overijssel gaf opdracht om de gebouwen te slopen. Ja. In ieder geval wat boven de grond stond. Ja. En dat is dus ook gebeurd. Ah. Alleen wat het kloosterterrein van Sipculo heel uniek maakt is dat wij hier dus eigenlijk nog de complete funderingen in de grond hebben zitten. Oké. Want op dit stukje grond, nadat de monniken vertrokken waren, eigenlijk nooit weer wat gebeurd. Nee. Dus het is best een hele unieke plek Ja. waar we nu zitten. Ja. Het klooster was niet alleen maar een gebouw. Zij hadden een heel groot gebied in bezit. Ja, dat klopt. Deze streek. Ja. Dat strekte zich uit van, als ik wat plaatsen moet noemen, Ja. van Borne Ja. tot Gramsbergen-Hardenberg, Ja. van Ommen Ja. en dan richting Duitsland in tot bijna aan Noordhorn toe. Kunt u iets meer vertellen over het leven van de monniken hier? Hoe zij leefden en wat ze deden overdag? Uiteraard de ontginning van de woeste grond hier. Ja. Het moerasgebeuren omzetten in vruchtbare grond. Ja. Daarnaast het kopiëren van boeken, het brouwen van bier. Nou ja,
En het verbouwen van allerlei groentes en gewassen en dat soort dingen. Zodat... Er werd ook heel veel geld mee verdiend. Dus en als we weer een paar cent over hadden, dan werd er weer een boerderij gekocht. Ja. Ook heel vaak werd er wat gekregen. Mensen die geen opvolger hadden, een bedrijf hadden, een boerderij hadden. Dan werd de boerderij werd, geschonken aan het klooster. Soms met een voorwaarde erbij, als er een kind was die dus niet als zelfstandig kon wonen, dat hij dus in het klooster verzorgd werd. Maar op die manier kreeg het klooster dus heel veel bezittingen. Ja. En ook daar waren dus de monniken en ook de lekenbroeders heel erg druk mee om dat allemaal te beheren. Ja. Het was inderdaad een grote gemeenschap, het kloostergebeuren, want hier woonden dus permanent bijna 200 mensen. Ja. Aan monniken en aan lekenbroeders. Nou, en als je daarbij telt al die mensen die dus onderweg waren, want ja, als je onderweg was liep je van klooster naar klooster. In de klooster kon je eten, in het klooster kon je overnachten. Ja. Als je ziek was kon je ook naar het klooster, werd je daar verzorgd. Dus als je die mensen er nog bij rekent, dan was dit hier in Sipkelo, ja, daar wonen dus best heel veel mensen in het klooster. Ja. Dus wat dat betreft ja, was het een hele grote gemeenschap eigenlijk. Ja. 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 Was het bekend toen u hier woonde dat er hier ooit een klooster had gestaan? Wat bekend was bij ons Sipkeloers is dat hier een klooster gestaan had. Ja. En dan hield wat onze generatie betreft de informatie op. Ja. 2003 bestond Sipkelo 750 jaar. Ja. Vandaar dat wij dus ons 700-jarig bestaan gevierd hebben. Met een expositie over Sipkelo en uiteraard ook over het klooster. Ja. En daar is eigenlijk vanuit heel Nederland zoveel belangstelling voor geweest, dat toen een aantal mensen bij elkaar zijn gaan zitten en gezegd hebben van ja, hier moeten we verder mee. Ja. Uiteraard hebben we een begin gemaakt met het weer zichtbaar maken van het klooster. En dat is dus inderdaad de kloostertuin waar we nu zitten. Ja. Op de plek waar 600 jaar geleden de monniken liepen, hun werk deden of in gedachten verzonken ergens zaten, daar zitten wij nu. Ja. De kloostertuin is het begin, maar er komt nog heel veel achteraan. Ja. Ik kijk hier naar woningen. Ja. Dit hoort ook bij jullie als Stichting Klooster Sipkelo. Hoe zit dat? Nou, die woningen die, zijn nu door ons verkocht, ook door ons laten bouwen. Ja. We hebben ons terrein natuurlijk, waar het kloosterterrein ook ligt, is groter dan het kloosterterrein. We hebben een stuk grond en dat hebben we ze omgezet in woningbouw. Nou, die woningen die, zijn nu door ons verkocht, ook door ons laten bouwen. Ja. Om het projecten te financieren. Oké. Dus de kloostertuin is al klaar, maar we willen straks, dat zie je straks op beeld, willen we daar de silhouet van de kerk laten neerzetten. Ja. En waar we nu lopen, de voorkant, dat wordt de kerk. Ja. De pilaren komen daar te staan. Ja. Kost geld. Ja. En dat geld dat moeten we bekostigen zeg maar middels cofinanciering van de provincie. Je kunt subsidie krijgen, ook Europese subsidie, maar je moet wel geld hebben. Ja. Stel, het project kost 2 miljoen, 1,5 tot 2 miljoen, dan moet je toch ook behoorlijk wat geld hebben, ook als cofinanciering. Ja. Daarvoor hebben we de huizenbouw bedacht. Hoe kan het dat in een klein dorp als Sipkelo, in het midden van Overijssel, dat jullie hier gewoon een project opzetten van ruim 2 miljoen? Nou, dat is op zich een goede vraag, omdat dat heel veel mensen zich afvragen en misschien ik mezelf ook wel afvraag. Ja. Maar daar staan we helemaal niet bij stil. Nee. En mensen die er meewerken, dus die ook in het bestuur zitten, die worden natuurlijk die plannen ook bij betrokken en weten precies wat er gebeurt. Ja, ik denk als je één keer daarmee bezig bent, kijk, het einddoel moet je zien, hè? Want het is in principe een puzzel, want die tuin is klaar nu. Dat is één. Nou, de woningbouw die is klaar, dat kun je straks ook zien. Dat is 2. Dus het geld komt straks vrij. Nou, dan is de volgende stap is dan te beginnen met projecten, zoals de silhouet. We hebben straks het wandelpad, we hebben straks de Mariakapel. De Mariakapel is al klaar, is al gebouwd. Is een kopie van de kapel in de Maaienberg. Ja. Nou, kijk, dat soort dingen, die mensen staan ook niet zo bij stil van wat ingewikkeld. Nee, zo groei je erin mee op. Ja. Dus je moet gewoon alles in stukjes hakken en dan element voor element moet je het gaan bekijken. Ja. Wij willen de kerk weer opbouwen. Niet als kerk, maar als een silhouetvorm, maar wel op ware grootte. Ja. Ja. Nou, en u ziet, we zitten hier wat hoger dan de rest. Sipkelo, de hoogte van Sipkelo, zoals het ook omschreven staat in de oude documenten. Ja. Het hoogste plekje hier in de omgeving.
daar stond ook de kerk. Ja. En die gaan we ook weer maken op ware grootte. Het puntje van de toren is ongeveer 20 meter hoog. Ja, zo. Dus als dat hier bovenop komt te staan, dan krijgen we dus een blikvanger in Sipkelo die zijn weerga niet kent. Nee, nee. Om een idee te krijgen van hoe het gebied eruit gezien moet hebben tussen Bergentheim, Hardenberg en Sipkelo, kun je de Engbertsdijkvenen bezoeken. Alles in deze omgeving veranderde toen in 1850 dit kanaal werd gegraven, het Almelo-Den Haandrikkanaal. Het kanaal moest het water van de Vecht doorgeleiden naar textielstad Almelo, zodat die weer verbonden kon worden met Zwolle. Maar het kanaal had ook nog een ander doel. Door de aanleg van dit kanaal kon notaris van Rooyen uit Zwolle eindelijk aan de slag met het grootschalig winnen van turf uit dit gebied. Hij had deze veengebieden namelijk al in zijn bezit vanaf 1832, toen hij het kocht van Marke Bergentheim. En het is dan eigenlijk ook geen wonder dat hij een van de drijvende krachten is geweest achter de realisatie van dit kanaal. De familie van Rooyen had in dit witte huis haar hoofdkantoor. En het verhaal gaat dat Van Rooyen en zijn rentmeester regelmatig daar op de eerste verdieping voor het raam stonden. Ze hadden dan een heel goed uitzicht over de veenderijen. Inclusief het door hem afgegraven Van Rooyenkanaal, waarover de turf werd afgevoerd. In de jaren 50, toen de turfwinning voorbij was, werd het kanaal gedempt en vervangen door een geasfalteerde weg, de Van Rooyensweg. Wie denkt dat alle turf die hier werd gewonnen in de kachels verdween, heeft geen gelijk. Een deel van de turf werd hier namelijk verhaspeld tot turfstrooisel. Want turf heeft één belangrijk kenmerk. Het is sterk absorberend en het was dus perfect geschikt voor in paardenstallen en in toiletten uit die tijd. Voor het afgraven van de turf was men veel arbeiders nodig. En ik ben heel erg benieuwd wie zij nu waren. Freddy, kun je mij vertellen wie en wat staat hier nou eigenlijk op de foto? Ja, het is een bijzondere foto. Ja? Dat in eerste plaats. Hier staan 90 mannen uit Kloosterhuil. Ja? Die op 25 mei 1933 hier aan het staken waren. Oké. In de veenderij. Ja, ja. En waarom staakten ze? Ze staakten niet zoals tegenwoordig dat ze meer geld wilden hebben, maar hun loon zou ingekrompen worden met 10%. Oké, dat is wel heftig inderdaad. Dat is heel heftig, ja. En er staat ook familie van jou op? Er staat familie van mij op. Wie staan erop? Zelfs mijn vader die staat er nog op. Ja? Mijn vader was van 1914, dus die was hier 18, 19 jaar. Ja? Voor hem staat mijn opa, Oké. maar dat was zijn latere schoonvader.
Dus dat wist hij toen nog niet. Oh ja, dus de vader van je moeder? De vader van mijn moeder, maar dat wist hij op dat moment nog niet. Nee. Toen was hij nog niet getrouwd met je moeder. Nee. En jouw familie is dus heeft dus generaties lang eigenlijk in het veengebied gewerkt? Ja, mijn opa's hebben hier gewerkt, mijn overgrootvaders hebben hier in het veen gewerkt. Ja. En weet je ook waar ze vandaan kwamen? Van mijn vaders kant, die kwamen van oorsprong uit Den Ham. Ja. En dat zie je hier ook in de geschiedenis, dat er eerst, dus kwamen hier als kleine boertjes, als landbouwer. Ja. En toen kwam de veenexploitatie, die kwam op en toen zag je die mannen werkzaam worden in de veenderij. En dan stond er in één keer van arbeider bij. Ja. En je zag ook een stroming toen vanuit Oogeveen hier naartoe. Ja. Want dat is van mijn moeders zijde. Ja. Mijn oma die kwam uit Oogeveen en mijn overgrootvader die staat hier nabij uit Oogeveen. Wauw. Ja. Die was hier ook werkzaam, die waren hier ook tijdelijk woonde en werkte die hier. Ja. En, hier op de voorgrond staat het bestuur van de afdeling, van de NVV was er toen. Ja. En bijna iedereen was hier georganiseerd in de vakbond. Ja. Dus zo'n klooster altijd bekend om, ook wel vaak door Rode Dorp genoemd. Ja. FNV, Partij van de Arbeid. Maar even zo goed kon je in het bestuur van de vakbond zitten, of van de Partij van de Arbeid, dan in de kerkenraad. Dus, ja, toch? Ja, dat was heel normaal. Ja. Dit is ook een foto van jouw familie, of niet? Of waar jouw familie op Daar staat ook familie van mij op. Ja? Daar staat mijn opa op. Ja? En er staat zelfs mijn opa en zijn vader, mijn overgrootvader op. Ja? En er staat een broer van mijn opa op. Oké. Ja. En dit is een machineploeg. Wat houdt dat in? Wat deden zij? Een machineploeg die groef een turf uit een kuil en dat ging met een Jacobsladder naar een machine waar het in vermengd werd. En die machine werd aangedreven door een zogenaamde locomobiel, een stoommachine. Oké. Ja. Oh, dus het was... Een machinale turf. Ja. Want ik ben nog eigenlijk een beetje opgegroeid met het verhaal over turfwinning. Dat het allemaal handmatig werd gedaan. Met kruiwagens en handmatig steken en dat soort dingen. Maar dat was in die tijd al niet meer... Was in die tijd ook nog wel, maar daarnaast werd er ook machinale turf gemaakt. Ja. Er werd op verschillende manieren met turf gemaakt. Ja. Ik zie op deze foto ook honden staan. Dat vind ik wel apart. Ja, honden. Kloosterade was een dorp met het hoogste percentage honden van de gemeente Hardenberg. Okay. Honden waren niet altijd gewild object, mag ik niet zeggen. Maar, gezelschapsdier? Gezelschapsdier ook wel. Zoals ze naar het veld gingen, dan namen ze gewoon de honden mee. Ja. Maar, en thuis, vaak moest de hond bij buiten blijven. Ja. En, zo zijn er ook wel verhalen van, daar hadden ze een hond en er stond de hond weer niet aan. En dan, als ze s'avonds weer thuis kwamen, hadden ze weer een andere ronde, hadden ze weer gerold. Dat kon heel makkelijk. Ja, maar ze hadden wel allemaal een hond en er was ook vaak een hond bij. De hond moest bij bijna alle foto's, de meeste foto's staan honden bij ook. Ja. Deze foto's komen uit de jaren 20, 30? Ja. Ik vind dat wel hele mooie foto's uit een tijd waar het eigenlijk niet zo heel normaal was om foto's te nemen. Nee, precies. Hoe komt het dat er eigenlijk zoveel foto's zijn? Toevallig hebben we deze foto hier liggen. Deze veenarbeider die had een zoon. Ja. Ja, die had meerdere zonen. Het was een groot gezin. Ja. En, maar een van de zonen, dat was een heel bijzonder man. Ze noemden hem ook altijd de professor. Ja. En die was, naast zijn veenarbeid was hij altijd met andere dingen bezig. Altijd in dikke boeken lezen en alles uitvindingen doen. Ja, en ze zeiden ook wel eens van als hij in een andere tijd geleefd had, dan was hij professor geworden. En die deed naast ook fotografie, had verschillende fototoestellen. En ik zeg, als die dat niet gedaan had, dan was meer dan de helft van de foto's was er van Kloosterij was er niet geweest. Nee. Wat bijzonder hè, dat dan eigenlijk een veenarbeider ook fotograaf is geweest van zijn eigen leefomgeving. Op kon werken zo in zijn vrije tijd van, Ja, dat is wel heel mooi. Het is ook een heel bijzonder dat een kleinzoon van hem, die is wel professor geworden. Ja? Die leek ook heel veel op het uiterlijk. Die is wel professor geworden. Dus,
De veenderijen liepen op een gegeven moment af. Er kwamen hier boeren te werk met landbouwboerderijen, melkveehouderijen. Wat gebeurde er toen met de mensen hier? Gingen ze massaal weg? Gingen ze ergens anders werken? De meeste mensen die gingen naar de textielfabrieken. Ja. Er kwamen ook een aantal die gingen wel bij die grote boeren werken. En toen geleidelijk aan kwam na de oorlog kwam de behoefte aan woningen en toen zag je ook een heel groot gedeelte zag je de bouw ingaan. Oké. Ja. En het is tegenwoordig ook nog wel veel, hier dat veel bouwvakkers dat we in het dorp hebben wonen. Ja, dat zijn ook doeners, hè? Ook doeners. Ja. Gewoon aanpakken. Niet vies van... Ja. Er is nog nooit zo'n ploegje in Kloosterhaar geweest. Dat waren vele rotten, die vierden altijd feest. 's Morgens klokslag 7 uren, ving voor ons de tijd van de arbeid weer aan. 's Avonds na de lange dag, dan konden wij weer huiswaarts gaan. 1, 2, wie gaat er met ons mee? 1, 2, wie gaat er met ons mee? Naar het veen, naar het veen, naar het veen. Ja, de vele rotten waren wij. Nadat het veen was afgegraven, lag het gebied nog lange tijd verlaten bij. Van Rooyen pakte wel kleine delen van zijn grond uit aan boeren die er aardappelen teelden, maar dat was het eigenlijk dan ook wel. Pas met de komst van kunstmest en gecomposteerd huisafval in de jaren 20 en 30 konden deze veengebieden geschikt gemaakt worden voor grootschalige landbouw. En toen kwamen ook de grote boeren. Deze boeren kwamen rechtstreeks vanuit Groningen of via Drenthe naar Bergentheim. En je herkent deze nieuwe bewoners aan de bouw van hun huizen. Een heel andere stijl dan de typische hallenboerderijen die je hier van oudsher vindt. Deze grote boeren waren ook landarbeiders nodig, zeker in oogsttijd. Maar vanwege de industrialisatie werd dat steeds moeilijker. Want mensen werkten liever een hele jaar in een fabriek dan maar een paar maanden per jaar bij een boer. Daarom werd in 1918 de Nederlandse Landarbeiderswet opgesteld. De Nederlandse overheid gaf een lening aan landarbeiders, zodat ze een stukje grond konden kopen om daarvan te leven en er een huisje op te bouwen. In Hardenberg werd daarvoor de stichting De Verbetering van de Landarbeider opgericht. Maar deze notabelen in Hardenberg waren heel ondernemend. En ze begonnen dan ook zelf gronden te kopen, huisjes op te bouwen, deze te verkopen en te verhuren aan landarbeiders. Daardoor werden ze zelfvoorzienend en niet meer afhankelijk van giften van de landelijke overheid. Vandaag de dag bestaat deze stichting nog steeds. Het heet nu Regiofonds Dozen en Dorp.
En nog steeds financieren zij door middel van giften en leningen verschillende maatschappelijke en culturele instellingen in deze regio. Zo hebben ze het mogelijk gemaakt dat hier in Bergentheim een zelfvoorzienend buurthuis werd gebouwd. En hebben ze een lening verstrekt voor de bouw van een aantal zorgappartementen. Helene, uit de grond van mijn hart, ik ben een echte Bantemer. Bantemer. In hart en nieren. Ja? Ja, en dat blijft ook. Dat zit in de genen en dat komt er ook niet weer uit. Nee. En waarom is het Bantum? Dat is in het verleden, ik weet niet, als kind ben ik opgegroeid dat wij allemaal zeiden, je woont in Bantum. Maar onze huidige nieuwe jonge mensen zeggen allemaal Bergentheim. Ja. Nou, zij zo. En jouw vader, grootvader, overgrootvader kwamen ook allemaal hier vandaan? Ja, wij zijn allemaal Bergentheimers, laat ik het maar zo even duidelijk voor iedereen noemen. Geboren en getogen Bergentheimers. Ja. Mijn opa kwam uiteindelijk dus rond 1900 wel vanaf richting Frieseveen. Ja. Maar uiteindelijk zijn ze hier allemaal komen wonen. Mijn vader, moeder, opa, oma. Ja. En mijn opa die heeft gesolliciteerd naar een baan in het veen, in de turf. Ja. En dat is hij ook geworden. Ja. En wij woonden bij mijn opa en oma in huis. Het was een groot huis. En hij was dus veenbaas. Hij had een prachtig mooi emaille bordje op de deur van B. van 't Ende, veenbaas. Okay. En dat vond ik heel indrukwekkend, want het was voor mij als kind een man van aanzien. Ja. Hij was veenbaas. Ja. Niet weten dat hij altijd de pechvogel was tussen de directie en de arbeiders. Ja. Maar hij was voor mij de veenbaas. Ja. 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 Dit is mijn opa met zijn zondagse pak en de smid die de brug gemaakt heeft. En nog enkele mensen meer waar ik helaas de naam niet van weet, hebben toen de brug feestelijk weer geopend. Omdat was weer een mijlpaal in een nieuwe brugverbinding tussen de oost- en de westkant. Ja. Ja. En ik vind het prachtig, die burgemeester ook een statige man die daar op de foto staat. Ja. En allemaal kijken naar het kiekje wat de fotograaf maakt. En welke brug is dit nou dan? Dit is de brug die dus op de plaats lag waar nu de huidige brug ligt. Van Rooyen. Ja, maar daarvoor is dus ook alweer een andere brug geweest. Mm-hmm. Deze brug is in 1953 weer vervangen door een andere brug. Ja. Een grotere brug. Ja. Maar deze was toen de moderne brug in het kanaal. Tijdens de Eerste Wereldoorlog, moet ik zeggen, kwam er een opleving in de turf. Want het is net, de geschiedenis herhaalt zich altijd. Nu is er gebrek aan grondstoffen. En dat was dus in de Eerste Wereldoorlog ook. En toen kwamen ook de winkeltjes en de mensen hier aan het kanaal wonen. Ja. Vanaf de jaren 30. Dat kan je op de luchtfoto's zien. Ja. Want in 1945 zijn er weer luchtopnames gemaakt. En dan zie je dat hier vanaf de brug in het centrum Bergentheim tot links en rechts, een kilometer langs het kanaal, overal huizen, winkels zijn gebouwd. Ja. En dan ontstaat er een stukje welvaart. Ja. Want er voeren schepen door het kanaal en die mensen hadden ook een brood nodig. En daarom gingen de mensen zich aan het kanaal vestigen. Ja. Ja. En zo hebben mijn opa en oma hier in 1940 ook het huis laten bouwen aan het kanaal, waar ik ben opgegroeid. Ja. In de jaren 50 was dus de turf verdwenen. Ja. Toen kwamen er relatief veel kleine scheepjes van om en nabij de 100 ton. Ja. Die voeren veelal met kunstmest, zand, grind. Want in Hardenberg zijn in de jaren 50 2 relatief grote steenfabrieken gebouwd. Mm-hmm. In Coevorden was nog steeds volop bedrijvigheid wat betreft kunstmest, zand en grind. En toen ontstond er een run van allemaal kleine scheepjes, 100, 200 ton, die richting Hardenberg en Coevorden voeren. En ook kleine aardappelscheepjes, want in de Krim stond een grote aardappelmeelfabriek. En toen zeiden ze van toen waren we hier al bewust van, ga nou niet met al die vrachtwagens op de weg, maar ga hier nou in Bergentheim, waar dus op de afgegraven veengronden ontstond er ruimte voor akkerbouw. Ja. Er werd veel aardappels verbouwd. En die werden, waar wij nu zitten in dit huis, werden ze in de kleine scheepjes geladen, 50, 60 ton. En ze voeren iedere dag
richting de Krim. Ik heb daar heel vaak bij staan kijken. Ik vond het veelal ook mee geweest met die jongens in de vrachtwagen en op die schepen. Ik vond dat prachtig. Ja. Maar al die kleine schepen, er zijn dagen geweest dat hier 20 tot 25 volle scheepjes met zand, grind en kunstmest richting Hardenberg voeren en Coevorden. Ja. En dat was een bedrijvigheid. Ja. Nou heb je hier een foto staan van een schip wat door een brug heen gaat. Waarom hangt deze foto er? Heb jij er een verhaal bij? Ja, dit schip voer in de winter van 1963 vanuit Hardenberg richting Almelo. Ja. En de oudere mensen weten, was het een heel streng winter. Ja. Hiernaast staat een school. Ja. En daar gingen we naar school toe. En we zeiden van jongens, het was rond de kerst, we hadden bijna kerstvakantie. Nog 2-3 dagen en dan kunnen we schaatsen op het kanaal. Ja. Want als je op het kanaal woont, ga je schaatsen. Plotseling hoorden wij een schip toeteren, want dat deden ze. En potverdorie, die brug gaat open. En dat schip komt en dat ijs wordt kapot gevaren. Ja. Het schip gaat door de brug, komt voor de school. En wij hadden toen grind voor school liggen. En een van die jongens, een paar van die qua jongens, gooit met een steen. Ja, die steen komt op de weg. De volgende steen gaat over de weg op het ijs. En de derde steen tegen het schip. En je raadt het al, de vierde of de vijfde steen tegen het ruitje van het schip. Ja. Ruit kapot. Ja. Schippen kwaad. Ja. Wij allemaal in die school naar binnen. Nou, dan moet je je voorstellen, we hadden een klas met 30 kinderen in. Ja. Een oliekachel, het was bloedheet. Komt meester Hofman die klas binnenstormen. Wie had die steen gegooid? Je hebt nog nooit zo'n stel leugenaars gezien. Nooit iemand had die steen gegooid. Nee, dat deed je niet. Nee. Die steen was vanzelf gegaan. Nou, die meester Hofman, de hoofdmeester, die zag wel van, met die criminelen kan hij niks beginnen. En hij heeft met de schipper, want die had het schip hier voor het café neergelegd. En de verzekering heeft de schade betaald. En ja, dat verhaal, want wij waren boos, want het ijs was kapot. Je kon niet schaatsen. Ja. En uiteindelijk kregen we een winter die 3 maanden duurde. Oef. Zo lang in 63. Ja. Dus je kon dag en nacht schaatsen. Ja. Ja. Maar dit zijn van die verhalen, die vergeet je nooit weer. Nee, prachtig. Het zijn echt van die kanaalverhalen. Die zijn kanaalverhalen, ja. We leerden zwemmen in dit kanaal. Mijn vader bond ons, mijn broer en ik, een stuk touw aan de benen. Ja. En die smeedde ons in het kanaal. Ja. Ja, en red je maar. En je sloeg maar met je armen en je benen, want verdrinken zagen we niet zitten. Nee. En zelfs vorig jaar ben ik ook als ik ben nu ijsmeester hier. Als er in de winterdag ijs ligt, ga ik altijd als eerste met de boormachine het ijs op. Want ik ben dan het zogenaamde rayonhoofd. Ja. Als het ijs betrouwbaar is, gaat iedereen hier op het ijs. Ja. Ik zeg altijd, ijs op het kanaal verbroedert. Mm-hmm. Want dan kom ik de buurman tegen en dan spreken we elkaar. Ja. En we drinken een borrel op het kanaal. Ja. En we eten, pannenkoeken op het kanaal. Ja. Er komt een tentje te staan, er is muziek. Ja. Ja. En die niet schaatsen kan, wandelt hier langs. Ja. En dat is prachtig. Ja. De een vindt postzegels mooi, de ander sigarenbandjes en de ander motoren. En dit vind ik mooi. Ja. Ja. Het is zo simpel. Ja. Ja. Onze volgende bestemming is Hardenberg. Ben je benieuwd naar deze aflevering? Abonneer je dan op ons YouTube-kanaal. Of schrijf je in voor onze nieuwsbrief. We houden je dan op de hoogte. En heb je genoten van deze aflevering? Geef ons dan een like. Dan weten wij ook dat je genoten hebt.